Wat te studeren na het secundair onderwijs? Onze reporter bekijkt deze week de mogelijkheden in Limburg. Met zo'n slordige 20.000 studenten kun je Hasselt gerust een studentenstad noemen. De periode dat de Limburgse jongeren massaal naar de grootsteden buiten onze provincie trokken om hun diploma te halen is verleden tijd. Omdat het lekker dichtbij is. Veel vrienden zaten hier ook op school. En dat sprak me wel aan. Ik vind Hasselt gewoon een fijnere stad en Leuven is zo traditioneel. Iedereen gaat dan in Leuven studeren. Het is kleinschaliger, je herkent heel veel mensen hier. Je komt je vrienden eigenlijk direct tegen op de Agora en dat is eigenlijk iets heel charmants aan Universiteit Hasselt. De laatste jaren is het studentenaantal in Limburg fors gestegen. Zowel de universiteit als de hogescholen zijn aan een opmars bezig. Hasselt is echt wel aan het groeien hoor. Dat is niet dat dat nog zo'n boerengat is als mensen zeggen. Iedereen zegt dat Hasselt niet zo geweldig is, maar dat is het wel. Dus kom maar eens mee feesten. Wel, ik twijfelde heel lang om naar Hasselt te komen, maar uiteindelijk woon ik zelf in Hasselt en was het dus eigenlijk gemakkelijker om hier te geraken. En dan twijfelde ik ook vooral met het studentenleven, maar achteraf bleek dat echt totaal fout te zijn. Studeren is inspanning, maar eens zo belangrijk is de ontspanning. Pintjes drinken. Je hebt dan de regatta en zo. Je kunt gemakkelijk de bus nemen, de stad ingaan. Dus. In Hasselt zijn vooral de cafés op het Hussarplein waar veel te doen is. En hier in Diepenbeek zijn meer de grotere vuiven, zoals hier in de Futling. Ik was een vrij goede student, dat was niet zozeer een probleem, maar ik hield ook wel veel van het studentenleven. Ik denk dat ik een goede student was. Ik heb dat in de 5 jaar die normaal voorzien zijn, dus daar gehaald. Dus dat was geen probleem. Ik was een heel bijzondere student die probeerde het evenwicht te zoeken tussen studie, maar ook het echte leven wou proeven, want in die tijd speelde ik bijzonder veel muziek. Dus ik was een bijzondere student, laten we het zo samenvatten. Morgen bekijken we de brede waaier aan keuzemogelijkheden van dichterbij. Als ik opnieuw moest kiezen, zou ik toch zeker opnieuw voor Hasselt kiezen. Ik vind het een heel fijne universiteit. Ik heb me hier altijd thuis gevoeld. Ik moet zelfs na mijn bachelor nu naar Leuven gaan volgend jaar en ik heb echt zoveel spijt dat ik er weg moet gaan, dus ik raad het zeker aan.